Met 3000 planten wie de wietkwekerij in Huddegriep voort de grootste in Friesland ontnota. Bij het oprollen had de politie de criminele organisatie hierachter een grote klap gebracht. Toch verwacht je ze takken hier nog meer en ook grotere wietkwekerijen te vinden. De wiethandel criminaliseert en wordt ook hudder. Wij zorgen dat hennepkwekers dat die in bezit zijn van vuurwapens. We hebben zelfs hier in Bontebok al een handgranaat vonden. Nou, dat jouwt wel dat deze mensen het vuurwapengeweld net schuwen. En dat is dan ook wachten dat er slachtoffers bij vallen. In een liquidatievorm bijgelicht. Ja, dat zou best mogelijk wezen. Ja, we in een hennepkwekerij in Jouweren. Daar was zelfs een passant die wat gijzelen, die wat een tijdje vasthouden. Bedreigd bij een vuurwapen. Nou ja, dan hoeft maar iets te gebeuren en dan kan het misgaan. De hennepteelt in Friesland, maar ook in Nederland, die zijn onschuld te verlen. Meestal toch vroeger, tot een periline en een paar hennepplantjes, dat maakt er niks uit. Maar wat we nu zien is dat de grote organisaties, criminele organisaties, dat die zich dwaande horen met hennepteelt. En dat die mensen zieken die schulden hebben en die onderaan in de maatschappij staan en die er slecht voor staan. En zo zullen mensen PS dan uit te halen op bij hun op zolder en hennepkwekerijen te beginnen. De kweekte wiet wordt voor haast 80% exporteerd, vooral naar Duitsland en Scandinavië. Zo wordt er een heel soort verzinnen. De tielt verskoot van de Ronestad meer naar het noorden, om de pan hier goedkeper binnen. Een tredde van de hennepkwekerij die wij oprollen, dat we in de stad Ljouwert vinden. En de rest dus op het platteland. En ja, het is vaak zo dat een verhuurder wel blij is dat er belangstelling is voor zijn bedrijfspand. Want volop, dit zit op dit moment leeg. Dus dat er dan eindelijk eens in komt, ja, dan worden er dan zo door de vingers zien dat er dingen gebeuren die het dijluchthuis net vertragen kunnen. Omwoners binnen bang voor criminelen in de buurt en het risico op bronnen is groot. De politie had daarom dit hier 100 anonieme tips hoe wiet kregen van burgers die daar net gereisd op binnen.